zo het moment toch aangebroken zijn. Mag ik echt verzoeken om naar voren te komen samen met die adjudant Mees. Nog zoals speciale en zijn adjudanten en de jeugdwoord wilt je hier op de Vin staan. Want veel gaan ook de rest van de Vlaanderen nog hier volgen. Want ze gaan het lukken. Het is zo'n jaar geweest, maar er is een dief van komen en een dief van gaan. En het feit dat ze ook weer weten ze afschieten, ze willen ze steekweer als afzetten en dat zegt om ons inleven, dat betekent dat ze ook optimaal van genieten. En dat hebben ze gedaan, dat hebben ze een jaar lang gevlamd. En invulling gegeven aan ons wereldschapsplan. Mag ik de Raad van de Vlaamse vragen naar boven te komen in de Bietenmars en zo mars voor de Raad van 11 van de Vlaamse. Ja, dan is het moment aangebroken. De grote Raad van de Vlaamse Sterke Tribune. Voltallig staan drie ondergeer. De mannen, hoe met zo'n chic vastlandse verblijf, hoe is toen voorop is gegaan. Samen met de voorganger van Jelle Tijd in Eestoe. Veel hebben van deze Vlaamse hartstikke genoten. En gezien wie hier als twee span echt veel op zit gegaan en gevlamd in de grens vastlaand. Morgen daarvoor een applaus voor de laatste keer voor het duo Vin en Mees. Want veel de stoekens afgeven zal eerst je adjudant moeten aftreden. En aan dichte eer om die adjudant Mees, die de vriend Mees, die de danspartner Mees, zie de pas af te brengen. Het lijkt goed. Hier zijn weer gewoon terug adjudant Mees Winkels. Ook adjudant van het zin. En dan is het hier aan dich om afscheid te nemen. En daarom aan dich als jubileum stadsjeugdprins van de Wereldstad het woord. Leef naar Rinnekes en Vlaardisse. Hier sta ik dan, het Vlemgoed, Kwiksterstraat, het zijn liste dans is Prins Gaat. Hij bliet waar mee doen, maar geit zien van slavensvuur doorgeven. Het was voor mij een kort en krachtig seizoen, hoe ik enorm van alle leuke dingen die ik heb mogen metmaken heb genoten. De dingen die mij meest zijn bijgebleven zijn,
De uitroeping met mijn dansteam die niet wisten dat ik prins zou worden. Door het jubileumjaar superlange prinsreceptie, daar heb ik dagen van spierpijn gehad. Het vlaghuis de Bitij met de bulles van Mulles en het vlaghuis de Bierstoes. Mout met de zwijnende lemkes en de 2 werkknuppelen uit Elsen met een gakballen. De sleuteloverdracht met de burgemeester en de koets en alle lui die op een merk stingen. En voor mij natuurlijk het hoogtepunt, de grote optocht op de wagen samen met Tij en de slok die je mag smieten. Ook de kinderoptocht met super schoon weer, hoe ik was een hoogtepunt. Helaas wordt het ook snel weer gedaan en sting tijdig alweer te huilen bij de afsluiting met de patchende hang. De lui die door deze spannende titel hebben geholpen wil ik bedanken. Heb ik graag een kort applaus voor. Alle Flarinnekes en Flarissen voor de afgelopen jaren in de jeugdraad, maar vooral voor het laatste jaar. Hierbij wil ik Denise, Diana, Stan, Johnny, Kevin en Mark extra bedanken voor het helpen bij het aanpongelen van het pekske en de begeleiding. Ook al moest Mark zich af en toe bij ons toucheren omdat het toes maar hou voor geluk. Applaus alsjeblieft. Ons huis en de straat worden fantastisch versierd met onze graffiti-poster en versiering. Daar wil ik Ferens en alle buren onder leiding van Gemak en ook Snout voor bedanken. Applaus. Speciaal wil ik mijn team Blaze, maar vooral Kira, Faya en Rick bedanken om de tijd vrij te maken, om er stiekem voor de uitroeping te trainen en geheim te houden dat ik prins zou worden. Applaus alsjeblieft. Ook wil ik de Hermenie, Augustinus en het Raaf bedanken voor het begeleiden en ophalen van de vlaggenmast bij mijn atje. Maar ook Mout, de werkknuppelen, Rick, nog eens Nout en alle collega's van PAP voor alle hulp bij het organiseren van het feest bij het Vlaghuis Bierstoes. Volgens mij gaat nemen stil gezang of doodschat. Applaus alsjeblieft. Dan wil ik speciaal oud-jeugdprinses Yara en oud-jeugdprins Chase van de Schoutvotten en prins Len van de Ulen bedanken voor het samen beleven van het onvergetelijke seizoen. Maar ook de jeugdraad van het Vlaars die helaas moet gaan verlaten. Applaus alsjeblieft. Dan heb ik nog een aantal lui die ik niet mag vergeten. Precies en Nout voor de fantastische foto's en droombeelden tijdens de optocht. De chauffeur Jan die mij stiekem ook een aantal keer naar huis het gebracht. Opa's Harry, Pierre en oma Els voor alle soorten steun. Mijn broers Seth en mijn ouders pap en mam. Ik hoop dat ik u trots op kan maken. Keihard applaus alsjeblieft. Ik wil de oud-atjes Kevin en Nick, maar vooral oud-prins Tij bedanken. Tij het cadeau heb ik eergisteren al gegeven, maar alsnog wil ik dich bedanken. En dit voorjaar komt echt naar Fantasieland of de Efteling. Al die achtbanen samen te doen. Applaus alsjeblieft. Dan wil ik als laatste speciaal bedanken mijn eigen Atjemees. Dankzij dich mijn scepter niet kwijtgeraakt en zijn te ver op mijn pas heel gebleven. Dankzij dich heb ik kunnen genieten van mijn prinsjaar. Dankjewel mees. Ik heb ook nog een cadeau voor dich. Een supergoed applaus alsjeblieft.
voor lidstaat van mijn liefspreuk. Leef Larinnekes en Vlaarsen. Dit flank uit Kwikstadstraat, dan het leefst op de maat. Op de 11e van de 11e ben ik geboren. Daarom druipte ik al jaren. Dat ik in mijn prinsenpakje met mijn atje met de vastelavond zo vlam in ons werkstadje. Ons werkstad vlamt. Allah! Doog met, gaaf door. Allah! Vlaarsen, Allah! Vin, chapeau, schoon gesproken. Zoals we dat van dich gewend zijn in het afgelopen jaar. We gaan die binnen plukken, maar natuurlijk toch niet om samen met dich de papa en de man te bedanken. Dus mag ik vragen om samen naar de papa en de man te gaan. Dan als Bob even metloopt, dan we even naar de man en de papa. Mama, pap, dankjewel dat ik dit door u heb mogen metmaken. Ik hoop dat je ervan hebt genoten. En dan gaat het toch echt gebeuren, de laatste momenten van die printshop zijn aangebracht. Mag ik, voorzitter Nick, Otterbert en Prins Jelle en veel vrouwen. Want zie gewoon ik samen met dich gelukken, zo die dat heet. Mag ik dan aan Jelle vragen om de patch die Vin af te doen. En mogen we aan de voorzitter Luc vragen om licht de ketting af te doen. En dan hebben ze nog steeds het teken van die mag. Het is nog steeds sprint, want we hebben de scepter nog met een gaasketting. Maar helaas niet lang meer, want ik ga aan onze oppervlaris Bert Lemmens vragen om ook de scepter van die af te nemen. Bert. Die neemt het allemaal met, hebben ze het geweldig gedragen, de bassenloop, het genoten, neemt de herinneringen met in die warm hart. En dan kunnen we het ongetwijfeld goed. Maar ik moet het teken van die mag, de scepter van die afnemen. Maar al die emotie van ik zit erin en geef doorgeven aan de volgende prins der ongetwijfeld vol zenuwsteden te wachten. Dankjewel. En we gaan ons nog heel dik zien. Merci. En die staat weer gewoon een stapje naar voren, terug. We gaan die ook op de Kwikstadstraat, nummer 11. Vin Poesten!
Nou, helaas kan Veerdig nu even in de steek laten, maar dat gaat niet lang duren, want die vriend van de oud-jeugdprins, die deurgangers en de oud-adjudanten, die zullen zo hier de bühne opkomen om dicht in te leven en ook meest in te leven in hun chique clubje. En de buitenmars is afmars voor de grote raad van de Vlarissen en een opmars voor de pas en de das. Vandaag ongeveer 2 nieuwe leden van de Spas en Das in de Lieve Bierse vereniging. Ze stonden nog een beetje normaal bij, dus dan gaan we snelheidsveranderingen brengen. Nu mocht dat andere nummer aan, tweede.
eerste aflevering van Glenn's Got Talent. Yes. We gaan vandaag naar de eerste act van vandaag, maar John en jury kind van dat helaas niet doen. Is de jury al klaar? We gaan naar het eerste jurylid vandaag. De leukste en de knapste presentatrice van heel Limburg. Geef een groot applaus voor Chantal Jansen! Ja, dat kind wel geen meer. Gaan we naar het tweede jurylid van vandaag, ons gastjurylid, Ian! Groot applaus! Het derde jurylid is nog onderweg, maar die komt er zo aan. Zijn de eerste dansers al klaar? Ja? Dan kom maar te veel zien, jongens. Ja, kom maar. Kijk eens aan, jongens. Daar zijn ze. En de tweede? Ja, jongens, vrij gehoord dat je waarschijnlijk goed kunt dansen. Maar daar moet we natuurlijk zelf ook even achter komen. Dus daarom gaat je een dansbattle tegen elkaar doen. Start de muziek maar in. Yes, begin maar. Ik ben uit Mexico gekomen. Woe! Ja, stop maar. Ja, even een beetje verstand van de dans. Ja, dit is... ik heb er niet echt veel verstand van, moet ik zeggen, hier in het zichterverstand. Nee, ja, normaal zou Dan Garrett die helemaal even mee, maar ja, die overal niet vandaag. Ja, maar weer hebben we het anders geregeld, we hebben er mee bezig geweest. Dus ik weet niet of Kira naar boven kan komen. Daar is ze. Nou ja, we hebben er geen verstand van, Kira, dus... ja, Kira, de vraag was of ze tegen ons dan misschien een beetje kon helpen met het jureren van deze dans. Kijk, gaat dat lekker? Perfect. Dan start de muziek maar verder in. Maar wij is dan beter van de twee? Ja, dan moet ik kiezen. Hè. Ja, ik denk toch... Ja, Mees, ik vond die moves toch wel erg mooi. Ja. Ik denk zelfs zo mooi, ja, dat ik gewoon op de knop ga duwen. Nou Mees, kom maar zie. Sam, kom naar voren. Stap je maar even weg. Christo van Sepp, onze enige echte officiële dasbloes. En dan zit ze van de vloer bierdas. Mooi veel knap worden, jongens. Wat hem even zitten. Maar ja, Vin als jeugdprins, dan ga je daar natuurlijk niks aan makkelijk, hè. Dus voor dit geeft van nog een act. Siem, kom maar naar voren. Dicht, Gijs, geblinddoekt piñata's gewoon om te kijken of stoer op weekends komen. Het is natuurlijk niet gemakkelijk, maar ja, het moet ook niet heel makkelijk zijn, hè.
Wat is dat, Finn? De allernieuwste, jongste shirt van ons. Die staat terug, Finn! Ja, voor zo'n door. Maar de zus is nog een beetje kaal, dus dan hoor natuurlijk ook geen bier. Kom maar even meestal. En dan kun je hem zelf nog horen. Nou, Vin. Dick moest natuurlijk ook de bier horen, dus Dick kreeg van ons ook de spasboes. Laat maar even zien. En deze twee zijn nu wie het spast en het danst. Dan mogen er nu 2 Vlaamsen naar voren komen om deze kanjers weg te brengen. Wat gebeurt er bij eigen muziek? Veer, dat is geen nek lekker. Nou. We gaan de laatste keer in de zaal met zo'n